ik let me net graag in de moeder lezen dat we nou heel gelukkig binnen met deze situatie. En dat we eigenlijk vanuit politieke gewin hier uw slagje uitslaan willen. Wij gaan trouwens voor een onderwerp. Want na een week is de eerste stap een beetje oplutsen. Want op Koningsdag maken de ChristenUnie bekend dat ze uit de coalitie stappen met gemeentebelangen Duintubriel, Sociaal Links en SGP. Gemeentebelangen weer geen betrouwbare partner meer en daardoor weer een verdere constructieve gearwerking net meer mogelijk. Er worden over weken flink via de media met vingertjes naar elkaar heen en wij wezen oerwaardeschuldigen wie. CU-fractievoorzitter Thea Smit de Vries beschuldigen gemeentebelangen ervan deeltjes te sluiten met CDA, wat uiteindelijk de druppel wie die de Amer oer in en die weer naar de stekker druitlussen worden. Bij u is de fractievoorzitter van het CDA, Hilbrand Visser. Visser, goeiemiddag en welkom. Ja, goeiemiddag. Mooi dat ik even kom bij mij. Ja, we binnen precies een week verder. Het wie op Koningsdag, vorige week zaterdag, waarin beschuldiging over een week heen en weg vliegen. En waarin ook het CDA neemt worden toen bekendmaken worden dat ze stoppen. Wat was jouw eerste reactie? Nou, dat wie eigenlijk dubbel in de zin van op zichzelf dat het besluit op deze manier komen zou. Dat hier ik ergens wel verwachten. Maar de manier waarop en inderdaad de hele heisa met het vingerwijzen, dat ik nog net verwacht en hier meer ik net hoeven. Nee. Ja, we zijn al een week verder, dat zei ik al. De CDA-oppositie, wie wel heel stil. Ja, heeft iedere keer behoefte om een reactie. Ja, je zit er nou even zelf. En het wie zelf al net heel toevallig dat Juster Jonne om een oervalve een statement van het CDA naar boeten kwam. En je kunt zelf zeggen van we moeten misschien stilzitten, want als je keer willen moet je stilzitten of zulke soort dingen. Of je moet lid we er eerst maar zien als het een beetje oorwaait. Nee, maar ik heb net het gevoel dat we reageren moesten naar CDA Duintubriel. De kwestie die de Ron daarin niet CDA geen hoofdrol. Wij worden in de sideline neemt en soms dan is het best om net op alles te reageren en eens even te zien wat er gebeurt, wat mensen zeggen. Ja. En even de rust te nemen. En dat heb ik even die in. En het is heel mooi dat je hier nou binnen, want gemeentebelangen, nou de coalitiepartner. Je hoort dat ze net heel tevreden waren met het functioneren van de wethouder. En mijn goede uitvoering van dualisme, wat ik neem in mijn verklaring, is dat zelf ook net verkeerd. Maar van de oppositie is het misschien echt helemaal net zo gek. De rol die je hem als CDA. Maar wat weer er mis met deze wethouder? Wel leidende knelpunten. Nou, als je voorop stelt, de ChristenUnie had zijn van wij willen net langer in de coalitie zitten. Wij gaan in de oppositie. Ik denk inderdaad dat die keuze echt in is om hun eigen wethouder te beschermen. Ik vind dat te respecteren. Ik vind dat op zichzelf heel respectabel dat een partij echt zuinig is op zijn eigen mensen. En ik vind ook dat, omdat deze wethouder nou ook zijn ontslag onbeen had, vind ik het eigenlijk net zo interessant meer om hoe deze voormalig wethouder te praten, zoals ze kennen. Want daarmee breng je ook in een positie die zich net meer verdedigen kunnen. Dat vind ik net zo netjes. Nee, dat snap ik. Maar je neemt wel heel uitdrukkelijk in je statement van je hier ook wel wat bezwier soms in het functioneren van deze wethouder. Nee, dan zeker. Ik wel eens keer van wat weer dat dan, dat net functioneren van die wethouder. Want de man had alweer in de riet zitten. Wat weer er mis? Maar wij hebben het net zijn dat die net functioneert. Voor de goeie orde. Dat ben de woorden van een orenpartij. Wij helpen game zijn van wij hier wel eens moeite met hoe dingen veranderen. Even waarom. Ja, want in het statement zit vanuit onze fractie waren we de afgelopen jaren ook niet altijd even gelukkig met het optreden van de wethouder. Nou. Je wordt vaak ongelukkig van iets wat net goed rent. Wat is dat dan? Nou, in hoofdzaken is het waarom te voeren op communicatie of het gebrek aan communicatie. We hebben de Aron 3 hier ook weer een aantal voorbeelden gewoon. Waarvan het wij zeggen, dat soort college wat u betreft, wat uitdrukkelijker communiceren met wat duidelijker wijzen met in de verwachtingen die er richting burgers en bedrijven binnen. En wij hebben ook meer dan eens UGR-leden. Een voorbeeld is bijvoorbeeld de kwestie hier in de Westerijn rondom de Pois. Waar een kwestie rint. We hebben meerdere zaken rondom woningbouwperikelen. Nou, het meest actuele in de bos bij Van Waarden werd ook flaters maken binnen. Nou, daar winnen we net per se gelukkig mee. En daar wonnen we de wethouder ook op aanspreken. Maar dat kan nog niet meer, want hij is vertrokken. Ja, dat is nou misschien wel wat let, maar dat middel dingen die de spelen hebben zelf. Want op het moment dat dit soort zaken naar boeten komen natuurlijk, dan is er heel wat bad. Want hoe zeg je hem nou? Want uit ijs
zit hij hem ook in die raadsvergadering al je mijnen was. En ja, bij mij weten had er nooit een motie van wantrouwen West of iets dergelijks. Of wel? Nee, er is geen sprake van West. Er is wel een motie van Treuners West en ook een motie van afkeuring. Beide keren hebben wij die zelf inzinnen en die hebben we het ook net hellen beide keren. Dus we hebben wel vaak eens ongenoegen kenbaar maken. Ik heb ook nooit een motie van wantrouwen onder eigen hoorn. Dus in die zin leidt dat net voor. Het is altijd zo, Dante Mariel, zeker de Aronne periode, denk ik dat de onderlinge verhoudingen in de Riet aardig beter winnen. Dat er echt meer op inhoud tussen partijen en met het college praat worden. En ik denk dat dat goed is. En dat we dat ik zou horen moeten. Het feit dat we nou deze week ook nog op ziek binnen naar een nieuwe burgemeester is ook geen reclame. Dat we nou in Ien met elkaar bezig binnen. Ja. Dus ik denk dat we nou ook zien laten maken dat we er vaststeken. En ook al is het nog maar een jaar dat we ook nou zo snel mogelijk stabiliteit krijgen. En zwaar hiervoor bestuurlijk dan te mediel. Ja. Nou let het mij toch net heel los. Zitten verkiezingen aan de kom aan meer. Dit past eigenlijk toch echt wel een beetje in dat plaatje van je als grote oppositiepartij. Dit is van een partij die hem toch stiekem misschien een keer verliest. Los dan even van de bestuurlijke impasse. Want die haast dan wel een beetje. Want dat is natuurlijk in een soort vacuumperiode. Maar misschien maar die helemaal nog straks dan toch wel instappen. Als je het leidt van de hoorn, er zijn 3 partijen oer. Men wie mij zien fjouwen, er zijn ook 3 partijen oer. Het is wij nog een jaar wat voor is leidt richting de verkiezingen. En in uw betingst hoe het logisch wezen dat de 3 partijen die er nou nog zitten en een coalitie vormen. Eerst eens even goed met elkaar praten gaan. Wat willen wij, wat kennen wij? Er zitten ook nog 2 wethouders. Het zou misschien heel goed denkbaar wezen dat de SGP een wethouder levert en daarmee eigenlijk ook weer 3 wethouders in actie binnen. Ja. Dat vinden wij in eerste instantie het meest logische. Wij zullen altijd positief kritisch blijven. Maar dat is voor hem even naar dat vorm krijgen zal. Dat is voor hem natuurlijk ook super handig. Want een minderheidscoalitie, dan hebben ze op een bepaald moment stemmen nodig. En dan komen ze toch uit bij het CDA. Dus wat betreft zit hij toch in een hele luxe zetel. Ja, maar dat zien wij ook al, vond ik. Ik vond dat we het net heel verkeerd dienen. Ik denk dat we ook op inhoud een heel soort opdracht hebben. Hafjouwers zitten wij binnen een grote partij. En als het nou de Aronne wie of nou de komende tijd, we gaan wat in de malken te brokkelen. En het wordt er net minder op, daar heb je ook gelijk om. En stel dat de coalitie komt net. Maar die zitten de minderheidscoalitie. Nou, dan wordt er op mee om tafel gaan worden. Dan komt het CDA natuurlijk wat uitnodigen. Je kan ik er nou, maar ik denk dat dat zo wel gebeuren zal. Er zijn grote partijen die kennen voorbij bij. Wat binnen voorwaarden om mij te doen van hem dan? Nou, Safir is dus net, dus daar maken we net op verruideren. Wij zorgen naar de situatie. We zijn nieuwsgierig. Het is een week later, je had het zelf al zijn. We zijn nieuwsgierig waar de 3 uur bleven partijen mee komen. En als we dat weten, kunnen we daar ook op reageren. En je moet eigenlijk nooit op een zaak verruideren, want dat kan alleen maar verkeerd aanrennen. Ja, dus we moeten even rustig aanwachten en zien wat er gebeurt. Veste politiek is voor Rusland natuurlijk. Dat weet je ook goed zeker. Dus het komt je hem helemaal net zo meer nu, deze situatie. Misschien. Nou, eerlijk zijn vind ik het wel vervelend. Want een jaar nou naar de verkiezingen, dat is kwad. Dat is relatief kwad. Dat dit nou zo'n stiert is geen reclame voor de gemeente en voor gemeentepolitiek in het algemeen. Dus daar heb ik moeite mee. Het feit dat we nou een nieuwe burgemeester Siekie Kroon benoemd, vind ik ook net een handig element. Dus ik let me net graag in de moeder lezen dat we nou heel gelukkig binnen met deze situatie. En dat we eigenlijk vanuit politieke gewin hier uw slagje uitslaan willen. Zo zitten wij net in de wedstrijd. En dat wil ik me net om je te letten. Nee, dan zal een politieke partij dat nooit aan, denk ik, in dit soort situaties wat dat betreft. Wij doen het in elk geval net. Nee, je doet het net. Nee, dat is misschien nog wel een statement. Nou is er na week zei een duidingsdebat. Voor mij een beetje naai wordt. Wie raadsvergadering plant. Die is nou troscode in 8 mei. Ja, formeel mag dat nou. Dus wel goed dat je dat even zegt. Hè? Maar dat is voor de meesten in geen woorden. Misschien wel goed om even te weten. We beginnen om even te zien van wat voor agenda leidt voor. En het voorstel wordt inderdaad om een duidingsdebat te houden. En dan op de toons die het debat over het MFC in Veenwoord. Ja, dat wordt formeel nog even gebeuren. Maar dat zal uiteindelijk zijn plak vinden. Want dat is nou echt zo. Dat is heel groot. Nou, Veenwoord zit een man machtig op de tribune. Ja, daar gaan wij vanuit. Zowel tijdje als de 8 mei is dat dan. Ja. Maar wat verwacht je van dat debat? Dat duidingsdebat. Hoe zit je hem dan in de wedstrijd? Nou, het is belangrijk. En wij doen dat hier ook al een beetje. Er is al een week een heel soort via media wisselt. Ik doe er nou het ook om mij om hier te komen, zeg maar. Ook omdat mensen de rug op huis eigen achterban, maar ook mensen in de straten die moet ik een beetje weten wat er leeft en ook een gevoelens binnen. Maar wij vinden het ook gewoon belangrijk dat het debat in de rietseel in het IMB plak vindt. En daar kan de ChristenUnie uitlezen wat hun omwagingen binnen om precies de keuze te maken.
Daar kan GBD zich uitspreken en wij zullen uitspreken over zowel de keuze van de ChristenUnie als hoe het rond een week verronnen is, maar het vingerwijzen dat je dat nemen. Ja, nou ja, dat is gebeurd en misschien ook wel een beetje trooien, maar ook dat statement dan zal lezen. Maar het is. Ja, daar ben ik het net mee eens. Er wordt een opmerking maken over een nieuwsbrief die we uitbrengen. We zijn heel blij dat mensen nu eens goed volgen en ook eens nieuwsbrieven goed lezen. Daarin wordt eigenlijk steld dat wij als CDA schreeuwen over een situatie van een gelegenheidscoalitie. Dat we het onhellen in een voorbeeld als zijnde van bewijs dat het zo is dat er onder één hoedje. Ik herken dat net. Het is echt net weer. Ik vind het een eervolle vermelding van de ChristenUnie dat ze zo goed is nieuwsbrief lezen. Ja, dat meestal wijzen, maar het is natuurlijk altijd naar Warschau van gehad een coalitie met een oppositiepartij. Nou ja, laat maar even zeggen. In de manier kan gaan. Die roepen, die zit ik wel in de coalitie. Die zit er maximaal in. Ze hebben nog een punten waarvan het ze zijn. Dit vinden wij belangrijk. Op de rest hebben we uitdrukkelijk daarover te praten. Dat is juist de grondslag dat we een reëtsakkoord hebben. Ja. Dus in dit hele verbond van wat erbij hellen wordt, is eigenlijk niks van los. Hoe men uiteindelijk als coalitie zich tot elkaar verhoudt, daar binnen wij net bij. Wat voor afspraken en werkafspraken, daar ben wij ook net bij. Maar wij vielen dus op geen enkele manier omsprutsen in iets wat wij net goed in hebben. Nee, dat is ik zo, maar het is natuurlijk altijd wel voor de beeldvorming natuurlijk. Als een oppositiepartij samen afspraken met een coalitiepartij een beetje boeten het coalitieakkoord om, dat er toch wel enige vreemdelijkheid zit. Nou ja, dat wordt er van maken, maar dat is dus feitelijk net weer. Er is een heel smal coalitieakkoord wat op één bladzijde past met 9 puntjes. En dan ben er nog 1000 punten waar je vrij op praten kan onderling. Ja. En daar is de ene riedsfractie net beter of meer als de oren. En ik net coalitie-oppositie, maar het gaat om wat burgers in Dantemriel dreeuwt en wat die nodig hebben. En hoe we tot een meerderheid goede besluiten nemen kunnen. Ja, nee. En dat doen we altijd. En in dit geval komt het dan echt voor dat het mij een coalitiepartij gebeurt. Het gebeurt ook dat het CDA geerwerkt met de ChristenUnie. En ik dat zelfs zo wat mij betreft. Dus ik zie helemaal het probleem op dat punt net. Nee, dus dat vreemdgaan, dat kan je hem een beetje hurt om. Nou ja, dat is op een gegeven moment beeldvorming. En die beeldvorming op een of andere manier is nodig om misschien iets oors wat onder het maaiveld te houden. Dat zou kunnen. Daar maar we dus in de debat maar eens even op praten. Ja, maar daar hier niet nog wel wat over te zeggen. Althans, daar wil je mij nog wel wat voor zeggen. Dat is in het statement wat je naar moet brengen. Nee, absoluut. Als je de manier waarop de ChristenUnie deze keuze maakt. Nogmaals, ik wil herhalen. Ik vind het respectabel dat ze op deze manier de keuze en de kar maaitje. En ook dat ze hun eigen mening beschermen willen. Dat is te respecteren. Dat kan ik echt waarderen. Maar de manier waarop en het vingerwijzen naar oren partijen en oren daarbij beloeken. Ik zou zeggen, sjug even in de spiegel. En hou het vooral hoe jezelf en net door de oren. Visser, ik wil jou bedanken voor je taaljacht. En wij volgen de debatten, zowel zij ze maaien als achtmaaien. Want er staan wel best wat grote agendapunten, denk ik, waar een hammerslag op maken worden. Want ja, het verhaal naar Feyenoord, het MFC, ben je hem op dit moment de voorstel die er is, ben je hem net mee eens. Nee. Je wilde er 20 miljoen voor uitlokken, althans dat 20 en heel. Ja, dat is nog wel goed om even te nemen. Het is nou op dit moment zo dat er een rietsvoorstel gaat. De discussie gaat nou over met het de sportzaal of sporthal worden. Ja. We hebben nou onlangs op wij schriftelijke vragen gesteld over de aanmeting van de huidige sportzaal. En wij zullen inzetten op dezelfde aanmeting als die 0 had. En daarvoor stellen verdwan.